Juster en Joet kwamen 288 jonge reetrieders in actie op Tialf. Ze dienen mij om de Viking Race. Die is hier voor de 20ste keer op het programma. Reetrieders tussen de 11 en 16 hier dienen mij en ze kwamen uit 12 Europese landen. Het is een jeugdtoernooi, internationaal jeugdtoernooi. Officieus EK noemen ze het ook wel. Ek Friesen doggen mij aan het toernooi. De 14-jarige Jens Hoekstra uit Terhenne riet ik mij. Joet moet hij op het Jervin de 400 en de 1500 meter rieden. Als eerste mat er de bak op de 400 meter. Zijn persoonlijk record staat op 39,20. Voor de race weer voorzichtig. Wat voor tijd kunnen we van die verwachten? Nou, ik hoop rond onder de 39 heel. En als het hoger is, dan is het maar zo. Op de 400 meter riet Jens in een ploegmaat. Hij iepen het goed en in de laatste bocht giet er voorbij ons zijn opponent, die het in de kesses belandt. Het wordt uiteindelijk een persoonlijk record. 39,24, persoonlijk record. Best tevreden? Zeker, hartstikke tevreden. Weer een beetje erouw nog. Op de orenafstand, de 1500 meter, had Jens het dreger. Het sprinten leidt hem beter als de langere afstanden. Hij had het correct geen persoonlijk record. Daarvoor komt er een beetje meer als een 10e seconde te kwad. Hij helpt het podium er net mooi. Doch is Jens net ontevreden hoe de rit. Ja, het rijden ging waardig. Het moest eigenlijk wat sneller om in eindklassement te behouden, maar ik ken het ons. Best is het over 4 of 6 hier. Zoek net weten. Ik hoop zo heeg mogelijk. De organisatie is tevreden over het evenement. Ieder jaar wordt het populairder. Dus ja, daar zijn we heel blij mee. Het is ook echt een heel mooi toernooi en de kinderen hebben hier allemaal plezier. Buitenlanders hebben plezier. Dus nee, wij ook als organisatie genieten we van, echt.